Eerste vragen over Sint-Eustatius. Laat ik vooral zeggen dat mijn delegatie en ik zelf ongelooflijk dankbaar waren dat we dat bezoek konden brengen. Het was ongelooflijk inspirerend. Ik heb zeer gewaardeerd dat alle mensen met wie we hebben gesproken, we hebben met de regeringscommissaris gesproken, met de Island Council, we hebben met young professionals gesproken, ambtenaren die aan allerlei projecten werken daar. En ik was persoonlijk onder de indruk van alle voortgang die daar is geboekt. Dus dat even als context waarin we gesproken hebben. Wat we tegelijkertijd zien is dat er een proces aan de gang is, een mediation proces tussen de Island Council en het bestuurscollege. En wat ik oprecht hoop, is dat ze er samen uitkomen. Dat is in ieders belang en met name in het belang, want zo kijk ik ook naar ons werk als politici. We doen het in het belang van onze burgers. Dus het is in het belang van de burgers en het democratisch proces daar dat die partijen eruit komen. En aangezien dat mediation-proces nu volgaande is eigenlijk die hoop datgene wat ik wil uitspreken. Ik bedoel, het is niet aan ons om daar een soort van recensie over te geven. Dat is aan de partijen zelf wat mij betreft.